Eerst gaat er een slagboom open, dan gaat er een deur open. Vervolgens loop je langs de security check. En het is zelfs zo erg dat je in onze reportage kan zien dat hij onder een vliegtuig staat. Nieuws. Schiphol blijkt zo lek als een mandje. Wat is er allemaal aan de hand? Nou, wij kregen tips binnen dat er mensen waren die daar hebben gewerkt. Al jaren of soms maanden. En passen worden niet ingeleverd. En de kleding en de portofoons ook niet. En toen dachten wij van, ja, kan je dan nog naar binnen? En die passen bleken dus nog te werken. Ik ben heel saai. Maar ik doe niet wat ik anders aan mijn kinderen. Tot zijn eigen grote verbazing gingen er steeds meer deuren open. Dus eerst gaat er een slagboom open, dan gaat er een deur open. Vervolgens loop je langs de security check. En het is zelfs zo erg dat je in onze reportage kan zien dat hij onder een vliegtuig staat. Het is bizar. Iemand die absoluut niet op Schiphol mag komen, loopt nu zonder problemen langs een vliegtuig. Wellicht hebben hele criminele organisaties al lang weet van deze methode en wordt het al lang gebruikt ook. Dat is natuurlijk, je krijgt ook buikpijn als je die repo ziet, denk ik. En we hebben het ook aan de politiek laten zien. En die zeggen ook, en dat hebben wij ook wel geroepen, van ja, stel je nou toch voor, wij weten dit nu, maar ja, ik ben geen Einstein. Dit weten meer mensen, hè? Als er al zoveel tipgevers zich hebben gemeld bij ons. Word jij daar nog gecontroleerd bij het uitgaan van Schiphol? Nee, ik kan gewoon langs de poortje lopen en niemand dit ingegeven. Ik zat de reportage te kijken en ik zag dus ook dat je dus met zo'n pasje dus gratis kan parkeren en dat soort dingen. En ik wou dus eigenlijk vragen, heb je niet zo'n pasje nog over? En ik zal hem alleen gebruiken om gratis te parkeren. Jij dacht, dat is wel handig voor als ik vakantie ga. Ja. Nou, ik weet niet hoeveel je betaald krijgt, maar blijkbaar is het niet zoveel. Want als je dat niet kan betalen met jouw baantje als verslaggever... Nee, dan moet je... Baantje? Ga je naar denigreren geloven doen? Kijk, het probleem is natuurlijk, we lachen er nu om. Kijk, het is natuurlijk schandalig dat dit zo is. En die passen, we hebben alles vernietigd wat al die tipgevers ons hebben gestuurd. Ja. Dus we hebben dat allemaal echt vernietigd. Dus dat bestaat ook niet meer. Maar we krijgen wel heel veel mailtjes in onze inbox van mensen die zeggen, nou, ik heb het ook nog. En dan moet je niet denken aan 10 of 20. Dan moet je echt denken in de honderdtallen. Heb je ook mailtjes gekregen van mensen die zeiden van, joh, doe mij ook zo'n pasje? Of kan je mij eraan helpen of op de een of andere manier? Nee, ik denk dat criminelen wel weten dat ze bij mij niet hoeven aan te kloppen. Maar jij kan... Als ze nou met een goed bedrag gaan komen? Nee, onkoopbaar zijn we niet. Miljoentje? Nee. Ondermijning, hè? Nou ga je het proberen. Ondermijning, dat is het hele probleem. Nee, dat moet niet. En ik hoop dat het wordt opgelost. Zo, dat staat er weer op. En krijg jij nou geen genoeg van onze content? Abonneer dan even op ons kanaal en druk even op dat belletje, want dan ben jij de eerste die van ons hoort.